vorige filmpjes hebben we voor een eenvoudig projectje bankaccount, die niet veel voorstelt, een GitHub repository opgezet. Hebben we dingen gewijzigd, commits gedaan, die commits gepusht. Dat hebben we oorspronkelijk op een master gedaan. En dan hebben we eigenlijk wat gedaan? Een keer een branch gemaakt, die eigenlijk een aftakking die iemand gebruikte om een fout op te sporen. En die fout was het feit dat je in een deposit negatief bedrag kon meegeven. Dus dat wordt daar opgelost. De master ondertussen, daar werd ook verder aan gewerkt. Daar is een push gebeurd van een withdraw methode die er ook bij zat. Dus hebben we dat in de deposit bug branch die withdraw er niet in zit, maar dat in de master branch die bug niet is opgelost en dat je negatieve bedragen kunt gaan depositen. Je ziet dus als je naar die deposit bug branch gaat kijken dat hij zegt dat hij 1 commit ahead is van de branch master, maar ook 1 commit achter. Namelijk, er is 1 commit gebeurd in de deposit bug branch die niet in de master is gebeurd. Dus in het oplossen van dat foutje dat je negatieve bedragen kunt meegeven aan de deposit. En er is ook 1 commit achter, want er is 1 commit gebeurd bij de master. Zijn er de withdraws toegevoegd. En dat is niet gebeurd in die deposit bug. Kunnen we dat gaan mergen? Was de vraag die we op het einde van de vorige film hebben gesteld. Dan moeten we wat doen? Dan moeten we de master gaan uitchecken. Voilà. De revision kunnen we gaan uitchecken. Dat is beter, ja. Dus de revision uitchecken en dan kunnen we bij de master gaan zeggen merge revision. En dan gaan we wat kiezen? Select a revision to merge to head. En we gaan de master, die deposit bug gaan mergen. Hè. Dus ik heb gezegd dat hij nu bij de master die deposit bug branch moet gaan mergen. En we gaan eens kijken of dat werkt. Als ik nu naar de master ga kijken, en ik wil zeker zijn dat ik in de master zit. Switch to branch master. Dan wil ik nu alles zien. En wat hebben we hier? De normale deposit, de normale withdrawal. Maar ik zie mijn andere dingen niet. Trouwens, de withdraw zit er niet bij. Ik ben hier toch in de master bezig, dacht ik. Dus de withdraw zit erbij, maar de if bij de deposit is nu verdwenen blijkbaar. Het lijkt alsof dat ik nog altijd in de debug branch zit. Hè. Ben ik nu zo blind? Ik wil naar hier. Switch to. Heb ik in de omgekeerde richting gesaved misschien? Eens kijken. Switch to branch deposit bug. En daar heb ik wat, een deposit die aangepast is, maar geen withdraw. Hè. Dus blijkbaar is die merge nog niet gebeurd. Er moet nog iets mis zijn met dit. Ik check out de revisies van deposit bug. Ja. En nu check out merge revision. En ik zou dus nu eigenlijk wat willen? De deposit bug. Dat is de 980 commit gaan toevoegen. Hè. Deposit bug, maar je is al merged, zegt hij. Strange. Je zou al gemerged moeten zijn. Misschien moet ik hier nog een commit afdwingen nu.
selector. Nee, commit is blijkbaar niet nodig, want er zijn geen files gewijzigd. Dus er is nog iets niet pluis met mijn branches die... normaal zou het moeten werken. Merge revision. En dan moet ik revision hebben waar dat hij naartoe moet mergen. En dat zou moeten de master zijn dan. Hè. Dus ik ga het nu een keer omgekeerd doen. Eens kijken als dat iets oplevert. En ik ga nu switchen naar de branch master. Maar ik zie niks. Hè. Dus in deposit is nog altijd niet gewijzigd. Strange. Ik zie niet wat ik hier verkeerd doe. Ah, nu heb ik hem, ja. Dus ik heb waarschijnlijk bij deposit bug moest ik niet master kiezen. Het is nogal een beetje... Ik ga nog een keer doen. Kijk, als ik dit hier doe, merge revision. Als ik, dat is hier de revisie dat ik wil mergen. Ja? En dat is naar waar dat ik wil mergen. Hè? Dus dat zou moeten lukken. Merge of head. Ja, dat zou moeten... Ik heb het natuurlijk nu verprutst. Waarschijnlijk door 2 keer de merge te doen. Maar ik heb hier nu... Nu moet ik hier nog een resolve doen. Get resolve. Nee, ik heb hier... Ik ga dat moeten terugdraaien. Ik ga opnieuw een poll doen. Dan ben ik zeker. Wacht even, een poll van alles. Ziezo. Tja. Voilà, nu ben ik teruggekeerd. En zo moet het normaal weer werken. Ik heb hier nu test normal withdrawal. Dat is duidelijk de
niet de master, of wel de master. Ja, die master, wacht eens, had geen withdraw, hè, toch? Oh, had wel een withdraw, maar geen gedebuggde deposit. Als ik dat nu wijzig, dan heb ik hier een gewijzigde deposit, maar geen withdraw. Oké, alles is nu weer goed. Ik had het eventjes in het 100 gegooid. Ik moet een checkout doen van die revision. En nu wil ik die revision gaan... nee, een checkout van de master, sorry. Houden. En dan wil ik hier nu een merge doen van deze revisie. En dan zegt hij, you can try to resolve the conflicts. Dus we hebben hier conflicten nu. En wat zijn de conflicten? Hij heeft hier een test normal withdrawal en dan een test deposit ignore withdrawal. Blijkbaar lijkt hij niet te snappen dat er twee verschillende testen zijn. Except both gaan we doen. Voilà. En dan zullen ze alle twee moeten hebben. Maar hier gaat er wel iets mislopen. Oké. Dus nu hebben we zowel de deposit als de withdraw hier. Dat lijkt goed te zijn. En hier gaan we natuurlijk nog een foutje hebben. Waarschijnlijk doordat hij... En dat heb ik daarnet al gezien, zeer raar. Maar dat hij geen accolade hier zette. Oké. Maar dit zou moeten een succesvolle merge zijn nu. Ik ga wat doen? Een commit. Ja. En ik moet committen op... Dus altijd opletten dat je commit op projectniveau, niet op file niveau. Ik ga nu een commit doen en ik ga dit hier noemen merge, de merge commit, merge. Ik ga hier nog eventjes stilletjes verwijzen naar... Dus ik ga achterlaten dat dat een commit was die een merge heeft gedaan. Maar ik ga toch nog eventjes stilletjes gaan achterlaten dat dat ging over de deposit die met een bug zat en die opgelost is. Waarom? Omdat ik eigenlijk, één keer dat die merge gebeurd is, die branch ook terug kan verwijderen. Dat heeft geen zin dat dat achterblijft. Kan ik eens tonen dan? En als dat goed is, moeten mijn testen ook trouwens lopen. Ja, 3 testen passeren. Dus ik heb een normale withdrawal, negatieve amount deposit. Ja. En als ik nu ga kijken naar... Ik moet nog een push doen. En dan kan ik gaan kijken naar de server. Switch to branch. We gaan eens kijken. Als ik naar die branch ga kijken, dan ga ik die verandering daar niet zien. Ja. Dus zie dat ik dan maar 2 testen heb en dat ik in mijn bankaccount ook niet de withdraw heb. Hè. Enkel maar die bug is daar opgelost. Dus als ik nu ga pushen, dan wil ik de master pushen. Is dat ook, dat is de enige die gewijzigd is. Voilà. Ziezo, kijken we naar onze file aan de serverkant. Dan zegt hij nu this branch is 2 commits behind master. Oké, omdat de master nu weer een nieuwe commit heeft gehad naar aanleiding van die merge. Dus die deposit bug branch is eigenlijk achtergesteld nu, maar al zijn veranderingen zitten eigenlijk bij mijn master als het goed is. Ja. Dus dan ziet je ook, als we eens gaan kijken naar die Java-klasse, dat daar mijn bug is opgelost en dat mijn withdraw er ook in zit. Hè. Goed. Oké. Dat is zo'n beetje. Dus die andere branch kan nu in principe gedelete worden.
kunnen eens kijken als we dat vanuit NetBeans gaan doen. Dus ik ga naar mijn Git repository browser en ik kan in principe hier in deze proberen te verwijderen. Hè. Delete branch, maar dat gaat alleen maar gaan als mijn master een checkout is gehad. Ik moet in principe ook weer een pool doen, vergeet dat nooit jongens. Altijd een pool, meisjes, altijd een pool voordat je begint verder te werken. En normaal kan ik deze hier nu deleten. Deleting branch. Voilà. Refresh branches. Deze kan ook weg. Voilà. En in principe kan ik nu gaan pushen, maar ik denk niet dat hij dat automatisch naar de server gaat doorsturen dat die in delete gebeurd is. Push. Je gaat dus waarschijnlijk toch wel R removed. Zie. Dus, ja. Maar ik kan het niet gaan pushen naar de server. Dus NetBeans is niet in staat om te pushen naar de server. Ja. Dus je gaat op de server hem altijd zien staan in de branch. Oké. Ja. Maar die kun je dus gewoon laten staan. Ik kan hem niet wisselen. Nee, ik kan hem niet wisselen op de. Misschien bij branches zelf. Ja, daar kan ik hem wel deleten. Ja. Okay. Dus in deposit bug kunnen we nu gaan deleten. Hier. Jammer dat het niet vanuit NetBeans lukt, maar goed, misschien had ik enkel maar de remote gedelete, dat hij het wel ging gedaan hebben. Enfin, je kunt eens proberen, je kunt eens experimenteren ermee. In elk geval, ik kan hier nu de deposit bug gaan deleten. Ja. Je kunt hem ook altijd weer restoren, maar in elk geval, nu is hij weg. Oké. En nu heb ik eigenlijk maar één branch niet meer waarin alles zit. Tot zover branching. En we hebben ook gezien wat je moet doen met conflicten. Dus bij conflicten stelt hij mooi voor wat dat je kunt doen. En vandaar ook het belang van commits centraal op een plaats te houden en branching ook rond een bepaald thema te houden. Want als je in elkaars functies zit, dan worden die conflicten natuurlijk veel vervelender. Hè? Goed. Vandaar dat je eigenlijk je branching en je commits moet gaan organiseren rond units van werk. Ja? In projectmanagement gaan ze zien als van groot niveau use cases naar features tot zelfs eigenlijke functies die worden ingevuld. Daar rond moet je units, je commits en je branching gaan organiseren.